Ja, want vroeger kon je dat ook zien op de plaats van de actie, dat ze niet meer reageren. Waar een telg verscheen, Anselm moest hij heten, Anselm zou het zijn. Vader Pieter vond dat zo wel fijn. Zij kwamen al uit Genua aan, trokken naar Brugge en bleven daar staan. Hier wilden ze wonen een leven lang, want van werken en zwoegen waren ze niet bang. Adornes moest studeren, dat vond hij fijn. Brugge werd toen voor hem te klein. Naar Leuven ging hij al op een draf, doorspekt met kennis van jongs af. De jaren gingen, Anselm werd groot. Sterk in het vechten, schoon zijn vader ten verbood. Toernooien wou hij winnen, zelfs de witte beer. Dat was zijn leven, dat gaf hem meer. Anselm zijn hart ging sneller slaan. Toen hij daar Margaretha zag staan, het huwelijksbootje voer snel uit en 16 keer kwam er een spruit. Kom boeren, burgers, buitenlui, luister goed naar dit verhaal. Het wijst misschien wel naar de graal. Anselm ging wonen op de Verversdijk. Haluin en laken, dat maakte hem rijk. Tussen de schotten al aan de rij, zo werkten ze samen, zij aan zij. Het heilig land sprak hem erg aan, op bedevaart is hij toen gegaan. Eerst maakte hij zijn testament, zo wist ieder wat voor hem was bestemd. Toen hij terugkwam, bouwde hij zijn kerk. Zoals in Jeruzalem maakte hij zich sterk. Een palm op de toren, een rad zij aan zij, de zon en de maan en de aarde erbij. De koning van Schotland werd zijn vriend. Hij sloeg hem tot ridder, ja, dat was verdiend. De handel floreerde zoals weleer, want de wol uit Schotland was er weer. Als Karel in de strijd omkwam, de stoute, en Brugge toen dat nieuws vernam, het volk was boos en kwam op straat. Anselm werd veroordeeld metterdaad. Wat dagen eenzaam in de cel. Ze waren echter niet van tel. Het geloof dat gaf hem nieuwe kracht. Te weten, God heeft alle macht. Margaretha is toen heengegaan. Een betere vrouw heeft niet bestaan. Ze werd begraven in de kapel. Wachten op Anselm duurde nog een tel. In Schotland is het dan gebeurd. In dienst van de koning in de dood gesleurd. Zijn hart werd begraven naast zijn vrouw. Geen groter blijk van liefde en trouw. In steen gehouwen, zij aan zij. Dit mooie verhaal, dat maakt ons blij. We delen dit nu, ja, met elkaar. En doen dit ook in dit coronajaar. Geluk is meer dan geld en macht. Het woord van God, dat geeft je kracht. Vertrouw op God zoals zij deed. Anselm, die heeft ons dat geleerd. Kom boeren, burgers, buitenlui. Speel de fluit en sla de trom. Dit was een lied, het was gans voor u. Keer om en keer weer om.